Welkom bij de Uitleg van Basisstof 4 en die gaat over hart- en vaatziekten. We gaan naar de volgende zaken kijken. Als eerste hoe bloeddruk gemeten wordt, wat slagaderverkalking is, wat een hartinfarct is, een herseninfarct, wat dotteren is en wat er gebeurt bij een bypassoperatie. Beginnen we met het meten van de bloeddruk. Bloeddruk kun je meten door te kijken wat de druk is in de slagaderen van je lichaam. En wat ze dan doen bij het meten van je bloeddruk, dan kunnen ze de bovendruk en de onderdruk meten. En daarvoor moeten we even terug naar die cyclus waarin het hart zich constant bevindt. Op het moment dat je de bovendruk meet, dan meet je de druk in de slagaderen op het moment dat de kamers zich samenknijpen en dus het bloed door het lichaam heen pompen. Op het moment dat jij de onderdruk meet, dan meet je de bloeddruk op het moment dat de hart in hartpauze is. Nou, dat kan jou iets vertellen over hoe goed het met je hart gaat, kan dingen vertellen over je bloedvaten. Het kan een aanleiding zijn om meer onderzoek te doen. Het is ontzettend belangrijk dat je bloeddruk goed is. Een te lage bloeddruk kun je bijvoorbeeld merken als je heel vaak duizelig bent, vermoeid bent. Maar met name een hoge bloeddruk kan ook schade veroorzaken aan bijvoorbeeld de bloedvaten of organen waar dat bloed doorheen stroomt. Dus het is belangrijk dat de bloeddruk goed is. We gaan even een aantal hart- en vaatziekten aflopen. Eentje die veel voorkomt is slagaderverkalking. Slagaderverkalking kan door verschillende oorzaken ontstaan. Denk aan een hoge bloeddruk, stress, roken. Met name een ongezonde levensstijl kan de kans op slagaderverkalking vergroten. En wat is het nou door slagaderverkalking? Dat is dus blijkbaar iets in de slagaderen van je lichaam. En wat daarbij gebeurt is dat er bijvoorbeeld stukjes van de wand beschadigd raken. Dat gaat je lichaam repareren en daardoor ontstaat er een verdikking. Dat in combinatie bijvoorbeeld met bepaalde stoffen in je bloed kan het er zelfs voor zorgen dat op een gegeven moment die verdikking zo dik wordt dat het een bloedvat afsluit. En dat betekent dus dat er vers bloed met erin zuurstof, brandstof en dat soort zaken niet meer verder kan. En dat het achterliggende gebied met wat voor weefsel dat ook is dat erachter ligt, niet meer het verse bloed krijgt dat het nodig heeft. En dan heb je dus een probleem. En op twee plaatsen heb je het grootste probleem als dat gebeurt. Op het moment dat het in je hart of in je hersenen gebeurt. Nou, op het moment dat jij in jouw hart een blokkade krijgt in een van je kransslagaderen, de bloedvaten die dus om het hart heen lopen, die zorgt dat de hartspier genoeg bloed krijgt, dan spreek je van een hartinfarct. En dat betekent dus dat er delen van het hart afsterven. Er gaan dus cellen dood omdat ze niet de zuurstof en brandstof krijgen die ze nodig hebben. Is dus levensbedreigend een hartinfarct. Je kan een klein infarct hebben dat er een klein gebied zonder bloed komt zitten. Je kan ook een grote infarct hebben, dus als er een grote bloedvat verstopt raakt, waardoor een grote gebied zonder bloed komt te zitten. En dat kan ernstige gevolgen hebben. Het kan zijn dat mensen daar de rest van hun leven last van hebben. Het kan ook zijn dat je dood aan gaat. Een beroerte is een verstopping van een slagader in de hersenen. En dan komt een deel van de hersenen zonder bloed te zitten. Dat heeft natuurlijk ook enorme gevolgen. Op het moment dat de hersencellen afsterven, dan zul je zien dat bepaalde delen van je lichaam niet goed meer gestuurd kunnen worden. Of als het bijvoorbeeld in het gedeelte gebeurt waar je geheugen zit, kun je een deel van je geheugen kwijtraken. En ook een beroerte kan dodelijk zijn op het moment dat een heel groot deel van je hersenen afsterft. Op het moment dat iemand een beroerte heeft, dat heb je wel eens een keer gezien denk ik op tv. Dat kun je een aantal kenmerken herkennen. Of in ieder geval als iemand deze kenmerken vertoont, is er een grote kans dat iemand een beroerte heeft. Dan moet je ook echt direct 112 bellen. Op het moment dat iemand zijn mond scheef begint te hangen, op het moment dat hij hele verwarde spraak heeft, hè, dus je snapt niet helemaal wat hij zegt, er komen rare, diegene zegt allemaal rare dingen, en er is bijvoorbeeld een arm die lam wordt, dus die kan niet goed meer bewogen worden, dan is er best een grote kans dat er iets misgaat in de hersenen en kans dat het een beroerte is. Dus zeker belangrijk om dan 112 te bellen en beter dat het achteraf onnodig was dan dat je niet belt en dat het wel nodig was. Dan hebben we dotteren. Het kan dus zijn dat bepaalde bloedvaten dicht komen te zitten. Heb je net gezien dat er dus een verdikking ontstaat die dus een geheel kan afsluiten. Als je bijvoorbeeld een hartinfarct hebt waarbij dus een bloedvat is afgesloten, kun je dotteren. En wat ze dan doen, dan brengen ze via het bloedvat een speciaal instrument naar binnen. En dat noem je een stent. En wat ze dan doen, eerst blazen ze een soort ballonnetje op. Daarmee duwen ze de blokkade weg. En vervolgens zetten ze een soort van hekje neer. En dat hekje houdt dan het bloedvat open. En op die manier kun je dus door middel van een operatie een bloedvat weer openzetten. En dat zorgt er volgens ook voor dat het gebied dat hierachter ligt, wat eerst geen bloed krijgt, wel weer vers bloed krijgt. En dat dus misschien zelfs weefsel weer een stukje kan herstellen. Dan heb je ook nog een bypassoperatie op het moment dat er een blokkade is die niet gerepareerd kan worden met zo'n dotter. Operatie, kun je naar een bypassoperatie en wat ze doen, dan halen ze een bloedvat uit een ander deel van het lichaam. En dan leggen ze als het ware een omweg om die blokkade heen. Hier zie je dat er hier zit een kransslag
ader en die is hier geblokkeerd. En wat ze dan doen, dan maken ze vanaf de aorta in dit geval een nieuw bloedvat aan. En die leggen ze om de blokkade heen. En dan zorg je ervoor dat het gebied dat hier eerst niet genoeg bloed kreeg, nu wel weer voorzien wordt van bloed. Dus dat is een bypass operatie, oftewel een operatie waarbij dus de blokkade wordt omzeild in feite. Nou, hoe kun je nou voorkomen dat je hart- en vaatziekte krijgt? Nou, echt helemaal voorkomen kan het niet. Je kan zomaar pech hebben en hart- of vaatziekte krijgen. Maar door gezond te eten, niet te veel zout in eten, weinig alcohol te drinken, niet te roken, genoeg te bewegen, stress te voorkomen, kun je de kans op een hart- of vaatziekte enorm verkleinen. Dus een gezonde levensstijl zorgt ervoor dat je de kans op dit soort ziekte enorm verkleint. Dan is hier nog de samenvatting en dat is het einde van de uitleg van Baas 4.